Het is dreig om deze hier wenten van 100 jaar oud dwarsem te meiden. Accolade wil ze daarom slopen en vervangen door nijbouw. Maar de rier van Smellingelaan is daar net voor. Je kan wel nagaan, er zitten 31 mensen in de gemeente hier. En er net eentje van die had zijn van, wie stemmen zien, want wie ben er net voor. Dus iedereen wil eigenlijk, al die 31 mensen die er zitten, die ben voor behoud van deze huizen. Ja. Dus mijn oren wens, ze worden net sloopt, dus accolade, die moet ze renoveren. De opstelling van de politiek jouwt de buurtbewoners weer moed. Ik vers voor dat het een aardig volksbuurtje bloed. Want het is cultureel erfgoed. En dat moet bestemd worden in mijn eigen. Ja, het is ook een volksbuurtje, dus iedereen kent elkaar. En dan woon ik hier nog maar een jaar, maar iedereen kent elkaar. Dus dan is het ook gezelligheid. Maar als de helft van de mensen hier weggaan, dan weet ik niet wat er nou voor terugkomt. Het is echt net meer van deze tijd. Boetekant is leuk, dat is dat. Jo bent een vastloop? Ik ben vastloop, ja, zeker niet. Ja. Om de sloopplannen terug te zetten, moet 20% van de bewoners ermee instemmen. Bij dit soort zaken is het altijd zo, bewoners moeten het eens zijn met onze plannen. Minstens 70% moet het eens zijn. Als die het niet met ons eens zijn, dan gaan we samen met hun kijken wat zijn de alternatieven. En is dan het opknappen van de huizen voor jou een bespreekbaar alternatief? Het zou kunnen, we gaan er in ieder geval naar kijken. Het is wat mij betreft niet het wenselijk alternatief.